heerlijk lijkt het mij dat. 6 dagen lang film. Maar wij zitten hier nou, mijn lezers, om te bespreken wat het is om bang te wezen van Sipke de Skiffert. Het is zijn debuut, maar hij heeft al 2 keer een Reli Jorritsma-prijs gewonnen van 2 van zijn verhalen. En nu is het dus voor het eerst bondelen en uitbracht door de Friese persboekerij. Meesken, je eerste reacties graag. Een heel apart boek. Sommige hele actuele verhalen en andere verhalen, ja, dat zijn van mensen mij een soort fobie of een dwangmatig. Bijvoorbeeld de man die naar de begrafenissen gaan en wat belachelijke hobby's, laat ik het samen nemen. Belachelijke hobby's. Ja. Anneke. Nou, ik vond het wel een bijzonder interessant boek, maar ik denk persoonlijk al, je moet net al depressief van aard wezen, want je wordt er net heel fleurig van. Sipke de Skiffert krijgt thuis een registratie van het peteer van de leesclub te Sjen. Spannend van een schreeuwer te jaren wat lezers ervan vinden. Ik vond het wel een heel pakkend boek. De verhalen dat je aan het lezen bent, omdat het ik kwarte verhalen binnen. En als je aan het lezen bent, dan denk ik, oh, dan zit de fot helemaal in. En Gerrit? Ja, ik vond het een heel sterk beschouwen. Zijn personages, die had er eigenlijk in een paar regels die oranje staan. En het stiert echt als een hoes. Ja, nou, ik vond het krek een achtbaan. Ik wie betieren gewoon in shock. Dan wie ik in een verhaal van, huh? Wat gebeurt hier nou weer? Ja. Van hoe betekent het? Ja, heel bizar betieren. Ja. Het is net een saaiboek, wat dat ik niet. Het is echt wel een beetje, ja, een dieper achtergrond in. Hij had er wel op gereageerd, ja. Ja. Nou, daar ben ik blij om dat je hem er als eerste reactie zou denken. Want we hebben hem vregen het boek te lezen en dat je hem dan zo aan hier van, er is net trots te komen, is ik het leuk. Unaniem, hè? Ja, ze zijn wel erg positief. Eerder, als je op een eind bent, heb je dan iets van, er is een soort centraal of hetzelfde thema wat dat meestal waarom komt? Nou, ik vind wel een beetje dat mensen die dus vreselijke dingen doen en dat er gewoon van een groot pad waarom te voeren is naar hun opvoeding en hun jeugd en wat hun nou hoe kwam is. En je doet net samen vreselijke dingen. Ja, dat is het verhaal Toe Sippie Je. Ja. Voor zo'n mooie titel, hè? Ja. Een mooie titel van een verhaal. Ja. Daar had ik de Reli Jorritsma-prijs gewonnen, hè? Hoe een jongen die wraak neemt op zijn misbroeker. Ja. Een vraag komt een soort een veromkeerd thema. Dus ik een mooi thema om mooi te schrijven. Ja? Ja, ik denk dat het wel een klassiek thema is. Anneke, dat zei dus in het begin van, je moet er zelf net altijd depressief zijn. Nee, ik denk dat je daar gauw depressiever van worden dan nou al binnen. Maar ja, ik ben er wel fleuren van aard. Ik heb er geen last van, maar ik kan me voorstellen dat mensen er moeite mee hebben. Er zijn wel mensen die een beetje aan de zelfkant van het leven staan, heb ik het idee. Die heel kwetsbaar binnen, die pest binnen of moeilijke relaties onderhouden kennen. Net zo goed leren kennen. Bijna alle je boeren zwan. Ja, platteland, hè? Plattelandsverhaal. Ja. Ik wil niks van boeren zeggen, ik ben hier een boer geweest. Tegen landbouwen. Maar ik bedoel, boeren binnen een apart slag volk, hè? Het is vaak bekend dat heel soort mensen in de stad en zo, die hebben psychische problemen. En die mensen kunnen dan naar een psychiater of een psychotherapeut of een psycholoog. Maar op het platteland ben ik een heel soort probleem. Maar die mensen gaan net naar een psycholoog of een psychiater of iets dergelijks. En die lossen de problemen zelfs op. Of die lossen het probleem helemaal net op. Hoe vind je dat om te lezen, al die moorden, of het nou zelfmoorden binnen, of moorden of haastmoorden. Ik bedoel, de literatuur en de films en tv-series staan daar natuurlijk boven. Het is helemaal net naai. Maar lezen is toch wel wat oors. Ja, dat griep mij veel meer aan dan dat ik het in de film zag. Want die beelden die zie je inderdaad, volle vaker. En dan gaat er in de kleed. Maar als je het nou zou lezen, en ik omdat je die types zo goed kennen, zo goed beschouwen binnen, griep dat wel meer aan. Nou ja, dat komt tegen omdat in het boek de gevoelens en samen wat er in de meeste omgeeft volle meer beschouwen als in een film. Je komt meer in de hal, Ja. in de hal van Ja. mensen. Ja.
Ik ben meteen echt in shock, ja. Ja, Maar, het, ja, dat, nou, dat, ik maar het ook, ja. verhaal op een veenhoop, ik hier echt zoiets van... Ja, hoe Doe nou even Ja. wat, het gaat net goed. Ja. Ja. En dan verdrinkt dat vaak gewoon van je eigen, of voor zijn eigen. En ik een beetje van min, dus... Ja, maar dan leven ze Ja. gewoon ik voor is verder. Ik toen bedoel. nou. Ja. Ja, dan gaat er naar het aardje en neemt er 3 slokjes en... Ja, ze bent wel veer. Ja. Dan Ja. denk je, wat Dat- een slecht toe. Ja, dat vond het schokkendste verhaal. Nou, nee, maar dat wie wordt Ja. ook echt wel van toe. Als je echt depressief bent, dan is het net zwart te schroeven. Nee, Je wordt er wel gelukkig van. Nou, ik ben net depressief, maar ik ben net echt het zintje in een huis. Ik ben wel een beetje cynisch inderdaad, maar zoals Geert Reven zei, ik maak er de muziek bij en ik doe er iets mee, ik doe er iets leuks mee, maar het is net zo dat ik nog een fleurig mensbeeld heb, dat die personages nog vier van mij voortstaan, dat is ik wel net zo. Ik lees wel wat orenverhalen, zeg maar. Die wat fleuriger binnen Ja. van aard. Maar ja, ik Want vond dan het is wel dat heel mooi. onaangenaam. Waarom dan? Ja, er gebeuren al zo volle nare dingen om die heen, wat ik zuster kanten heb. Hè. En eigenlijk had hij dat precies beschreven. Ja, ik ken ook wel koetjes en kalfjes en nou ja, leuke dingen schreeuwen, maar ik schreeuw liever wat over heftiger dingen. Het leven dat is net een Sinterklaasfeestje en er gebeuren ook vervelende dingen. Vierde je? Het weet ik wat het is om bang te wezen. Ja. Hè? Die angst. Ja, nou ja, Is- die titel die slaat dus op het eerste verhaal. Maar ja, het komt ik in alle orenverhalen min of meer wat wij waarom. No? Ja. Angst. Ja. Ja. Angst waarvoor is het? Ze joggen dan maar een vlam is en dan staan ze in principe al in vuur en vlam. Ja. Maar om dan de vonk oorspringen te laten, dat was ze dan bij Krek net. Dus de angst om initiatief te nemen. Ja. Bang voor hunzelf. Bang voor onszelf. Maar die had ook hebben wel hele beelden van vrouwen in de holle. Hè? Geen actie, maar wel beelden. Ja. Hoe vond de vrouw je dat om te lezen? Ik heb er maar mijn man wel even moeten En wat zei ze? Nou, ik weet net... Hij beschroeit soms het krijgt als dat famke wat er op een veenhoop zwemt en dan beschroeit hij dat ze zwemt op een manier als we ze van achteren nam. En dan denk ik van, hoe krijgt het in een holle? Om dat op te schroeven. Ik vind een beetje, nou krijg als bij vrouwen een lustobject. Ja. Zo zetten ze een beetje deel. Dat gevoel krijg ik er een beetje bij. Man ben honden, ja, wat dat betreft. Hè. Die, We moeten dat wel begrijpen. Maar. Dat was zo. Dan komt het nooit meer goed. nee, Nou, we kunnen er wat van leren. Hoen zijn, ja. Nou ja, ik log er net met mijn personages dan, hè. Is het van belang om te weten of de schreeuwer bepaalde dingen hetzelfde heeft als zijn personages? Wist je dat? Nou, van belang weet ik net, maar ik wil het wel weten. Je bent er wel nieuwsgierig naar. Ja. ben je Je nieuwsgierig? nieuwsgierig naar. Ja, je vreet je al van wat voor man is dat die zulke verhalen schroeit. Het is ik wel zo dat ik meest de neiging heb om te schreeuwen in mijn minder fleurige periodes. Of dat ik schreeuw oer mijn minder fleurige periodes. Maar goed, dan ga ik daar een beetje maar onderhalen en dan oordeel ik dat wel zo'n beetje. En dan maak ik het natuurlijk een beetje, slimmer of als aardiger of spectaculairder als het in feite is. En het wordt dan wat uitvergroten en gewoon dingen. En dan denk ik net van wat zo'n de mensen in mijn omgeving daarvan denken. Maar dan moet ik gewoon het zo schreeuwen zoals ik denk dat het het beste is. En als dat nou vreed is of hut of vrouwenvriendelijk of hoe dan ik. Maar ik schreeuw gewoon op zoals ik denk dat het beste is. En dat is wat Sipke de schreeuwer ervan vond. Mensen tegentank van je kritische en echt ingreven behandeling van het boek. Ik had het idee dat je hem te hartstikke goed lezen had. En volgens mij kan Sipke daar zijn voordeel wel mee aan. En ik zou zeggen, dank wel en graag eens een oorboek. ja, ben benieuwd.